Jumping Jazz Orchestra is een naaie formatie. Nou hebben ze deze prachtige snijtemedie uitgekozen om haar een debuut te spelen hier in het Posthuis Theater. Dus er zitten net zo hele volle mensen. Dus het is maar goed dat wij er binnen. Dan krijg jou er ook nog wat van mij. In deze route ik de naaiste voorstelling van theater, de Presidentes van Werner Swaap, voor het eerst in het Friesk. Ik een dame met een verhaal. Ted Roosendaal, haar tweede joenvullende voorstelling, gie in première. Oer genezers en orenwonderdokters uit de Waarden. En we stapten in de trein naar Starum en lieten ons verrassen door de der onwijzige dichters. Een actie van de mannen van het Frieske boek. Freddy Striek, wie een van de meest populaire wonderdokters die ter eer in de Waarden omspaand had. Hij had een godsvermogen verzinnen met zijn hoornoplissings en hij wie in die omkrieter een grut man. Nou, dat is toch een prachtig onderwerp voor de voorstelling Het Wonder uit de Waarden. Jongeres Ted Roosendaal, die het wel wat, maar die wondergenezers. En wat kwam het goed uit? Klaas Henstra hier krek een boekskreun over dat onderwerp. Stil maar net meer goelen, stil maar is maar niet. Ik sjoch het al, het is reed, hartstikke reed. Zonder omhaal, zo reed als een kraan. Verder de Vries, misschien ken je hem Verder de Vries. Nou, dat wie één en dezelfde persoon. Maar ze neemden hem een verder strikje. Nou, 3 keer eerder waarom ze hem strikje nemen. Die struts, krijgt ze. En als het verder begon te strikken, jongen, dan baden er wat, zegt die zussen. Dan begon het te zwitten. En te kraakje en te boeren, dan ging het erom bij. Verder Striekje en Grutte Wopke kwamen allebei uit de Waarden. Zowel Verder als Wopke verzinnen een kapitaal als wonderdokter. En ze wienen net de enige, want nergens als in Nederland wienen er zo volle wonderdokters als in onze Frieske Waarden. Klaas Henstra schreef er een boek over en Ted Roosendaal die maakte de vaststelling Het Wonder uit de Waarden. Stil maar net meer goelen, stil maar is maar niet. Ik sjoch het al, het is reed, hartstikke reed. Zonder omhaal, zo reed als een kraal. Ik sjoch het al, jouw houding, zo hier als ik je steen. Ik sjoch het al, jouw schoon, ik sjoch het al, jouw kleen. Ik jou een drankje speciaal voor jouw bruid. Ik jou een kroet, ik jou het moed. Hey! Koekhenne kom ik bij en Grutte Wopke van Koekhenne, die wende direct. Dus dat wie mijn... eigenlijk mijn boerenman. Die wennen er wel 110 jaar dan dat ik er wenne, maar toch. In die Frieske Waarden, waar ik zelf bij kom, daar kwamen eigenlijk de meeste wonderdokters bij. Dat is heel bijzonder. Uit de rest van Nederland komen langs zoveel wonderdokters net als krekt uit dat gebied. En die verhalen hebben me eigenlijk altijd al heel erg oorsprutsen van jongs af aan. Als we een gemeente nemen als dit Zextra-deel, dan weer maar één dokter. Die zit in Burgum. En dan wordt de infrastructuur weer dusdanig slecht dat mensen die op de andere kant van de mar wonen, ja, die konden eigenlijk amper bij een dokter komen. Nou, en die zochten hun heil bij mensen in de eigen omkrieten. Daar zit nog een voordeel aan, want die mensen praten de taal van hun patiënten. Dit boek, Handboek van Genees- en Verloskunde van het Vee, Wopke is ik als veearts begon. Dat is een boek uit 1826. Daar stond alles op wat je dan nodig ging. Dit soort van gereedschap, dat gingen ze dan al jaar. En, nou, deze boeken, daar studeerden die mannen in en nou, daar wisten ze op een gegeven moment alles van. Maar Wopke zei, Johan je rieën vregen net, dan zul je dwang, wat ik sis. En zo kwamen tot een keel slachterwaard. En alles wat in het keel ziet, water uithellen. En Wopke tilde die zieke famke uit haar bedje en lei haar neken in het keel. Wopke naaide het keel dicht en het famke smoorde haast in het bloed wat er al hier naar boven kwam. En Wopke zei in de heid hem, bleef je hem er vannacht maar ernstig bij zitten. En de oude manners naaide Wopke het keel weer in, tilde het famke eruit en lei haar, hier en daar weer beter, op schoot bij hem. Tje, hoe gek weer hem zeg op jong famkesvlees binnen. Ze binnen nog volle gekker.
op vast kjellenvlees. Dat doet dat famke er in de nacht in de sliep voelt, kroop die klute wierms uit dat famke en in het keel. Dat wie een van de wonderbaarlijke genezingen van Wopke. Sjoch een woordman sjocht overal wel jild in. De meeste van die wonderdokters die versieren die jild als wetter. Maar we moeten net vergeten dat met kroden konden heel wat mensen wel genezen worden. Als zij altijd de goede diagnose stellen konden, nou dat is zeer de vraag. Want deze mensen hebben weinig opleiding. Als we net liefst verder de Fries kennen, de man weer timmerman. En die had in de 30er jaren had hij gedacht, hier zit zoveel geld in, ik wil wonderdokter. Doe leest in een speelreg vaak ziele verhalen en troost in de loft wat de duif je er brengt. Door veel stond in dagelijkste kwalen en stapst net te bek als het je staat die vindt. Als dit vak kiest, jongeres en actrice en presentatrice wezen en dus eigenlijk artiest wezen, dat is wel een apart vak. Dus dat wie van mij gewoon een heel dreig paard om dat kiezen te dwarren en ik te dwan. Dus daarin zie ik dan wel weer een parallel met een wonderdokter en een artiest is maar. Dus daar kook ik dan wel weer wat mee. Maar de hele, maar de hele, maar de hele lange reis. Meisken, je mag de hele tijd zitten en wie had de hele tijd stieren. Kom hier nog even naar u stieren. Ah, super, hè? Ja, dat was er alles in, dat was ook een talent in Friesland aan, hè? Dat weer echt mooi. En hier was van dit soort verhalen niet. Nee, dat nooit. Het zong vooral heel mooi. En ook de stukjes van hoe het vroeger weer. Ja. En wie ook een beetje bekend met zulke soort verhalen? Want binnen al die sterke nee, eigenlijk verhalen. helemaal niet. Nee. We komen uit deze streek, dus ik bepaalde mensen die ken ik wel. Ja. Oké. Dat kroeg ik wel, ja, van jaren naar zeven. Zoals? Verder Fries. We binnen waarom bij het Jumping Jazz Orchestra. Ze spelen maar 2 grote solisten. Deze band was voor mij ook helemaal nieuw. Vandaag voor het eerst mee gespeeld en gehoord. En de band is echt, mag je trots op zijn in Friesland. Dus echt een hele goede groep mensen. Ik hoor ook Friese nuchterheid in de band. Als je dan soundcheckt, dat is heel grappig, dan maakt iemand wel altijd een grap om de boel te relativeren. Dus dat is heel mooi. En iedereen doet zijn best. En het is technisch moeilijke muziek wat te spelen. Dus van de hoogste plank, hoogste plank. Nou, hij hem op je debuutdag schitterend waar troffen. Nee, weer raar. Het is weer rot waar. Ja, heel rot waar van de jazz. Net zeker. voor de meesten in de cel. Krijg je er een pinnenbuk van? Nee. Nee, want ik weet wel dat het goed komt. Ik dat nou zo'n beetje oude neus en de reacties nou uit de Seelfurt en het uit het orkest en Ruud Bruls van het Metropoolorkest hiermee kreeg ik voorhand. En Francine, ja, dat is alleen maar positief. Nee, daar ben ik niet bang voor. I ordered some rain for tomorrow. The sky will be sunny but wind. And I don't know where you're suddenly there. And I say, yeah, part of me haven't we met. Wat hebben de solisten Ruud Bruls en Francine van Tuin en Cindy Zwaan? Nou, Hartstikke goed, douwen. Ga zo doordouwen. Doordouwen. ja, zou het mij, maar zie je nog wat tips? Ja, nou, vertel. Ik denk dat het nog wat ontspannender kan op het podium. Dus dat het dan ook wat losser wordt. Voor het publiek ook dat er wat meer gecommuniceerd wordt. Maar het geeft ook helemaal niet als iemand iets roept of iets zegt. Dat is juist wel gezellig. Dus vooral in de sfeer denk ik dat je het moet zoeken. Want als de sfeer wat ontspannender is, dan gaat iedereen ook wat beter spelen.
je mag hem best wel iets meer, volgens mij mogen ze best wel iets meer, gewoon, ze zijn er, ze mogen er zijn. Het is niet te bescheiden, zou ik zeggen, met die groep mensen. Morgen 6 oktober speelt het Jumping Jazz Orchestra in Simplon in Grace. Aan de mensen binnen die denken van, ik wil graag dit orkest sponsoren. Je bent van harte welkom, vooral in deze tijd. Zo even naar jumpingjazzorchestra.nl. Welkom. Theater speelt de komende tijd rondom in de provincie de presidentes. Traaien vrouwen aan een keukentafel en haar verhalen over onmacht, teleurstelling en lilkes. Maar ik verhalen over langstme en vreunskip. Een keukentafelcomedie, zo nemen ze het zelfs. Vol humor, maar ik, gelukkig, maar een gremietig randje. Poep en seks en van alles komt voorbij. Maar zo mooi en zo netplot en eigenlijk zo poëtisch. En hoe langer we ermee werken en hoe vaker we doen, dat je steeds op nieuwe dingen vindt dat je denkt, oh wat leuk. Ik denk dat met deze voorstelling je de loep kunt leggen op mensen, op menselijk gedrag. En met name op een houding van mensen dat ze vinden dat ze recht hebben in het leven op bepaalde dingen. Dus dat ze eigenlijk vinden dat ze recht hebben op hun deel van de koek. Er is een bepaalde verdeling van middelen, van geluk. En zij willen per se dat deel opeisen. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen, is het een voorstelling die gaat over het onvermogen om het leven te nemen zoals het is. Draaien eenzame vrouwje aan een keukentafel. Het geluk is aan haar voorbijgaan. Erna wil graag beppenseizes, maar haar alcoholistische zoon liet het afwitten. Greta, haar dochter, komt net met thuis en alleen nog Marietje viel haar goed als ze als toiletjuf een verstoppen wc-pot met de bleerte hond leeg helje mooi. Terug duwere vutten te broeken trainen ze haar een beter leven. Nou heb ik mij dus die televisie gunt. Ik al is de televisie een broekte televisie. Dat is alles dat ik me in mijn leven gunt heb, vooral mijn vrouw. En verder ga ik me in mijn leven alles uit de moelen sparren. Zelfs mijn Bernus Herman. Als goed best in zuinig wezen, kerst je het leven ik volle beter indelen. In stee van een koffiefilter, om maar wat te nemen. Kerst ik een schietpapier nemen. En in stee van een schietpapier kerst ik krantenpapier broeken, dat is om eens helje kerst in het treppenhuis. Dat het hard papier is voor het hard papier opheljen. En ik van mezelf, ik ben heel zuinig mijn koffie. Want gelukkig verdraag ik een kopje koffie om mijn ziel al net. Maar uw Herman vreet zijn broodjes met zoere zult net op, als hij die net met een kopje zwarte koffie terugspelen kan. Als wie zijn broodjes met zoere zult, meestal excrementen, en zijn buik het huisje. Erna is een vrouw die vooral ik bezieket om er uit te klauteren uit het bestaan. Want ze vindt wel dat ze een heel dreig leven had. Hield die jesbedij zulke ordinaire woorden, hield die jesbedij alleen maar strombult, strombult, strombult. Kerst ik hoopke, zei ze. Of excrementen. Ja, net hield die schieten, schieten, schieten. Ze ziet het toch naar een stukje geluk, ze ziet het naar een droom, ze ziet het naar bevrediging in het leven. De meesten zeggen altijd, oh jee, het huiskist verstoppen, gauw. Ren naar uw Marietje en hel je haar hierheen, die doet het ek zonder. Ik hoeg ek werkelijk heel dol net de kokhalsje dat ik naar onder en griep in de pot. Ik offer je dat op voor uw Heer Jezus Christus, iets waar u onder het kruis stoon is. De goeie meesten met de chique families vreeg je mij altijd of ik niet rubber van te nemen wil, want die hebben een goed fatsoen en een chique opvoeding. Maar Marietje zei nee. Want doet uw leven Heer de hele vrouw ongeskaft had, toen had er echt de meestelijke jaren schepen. Kat Marietje, dat is wel een echte baar. Marietje is toiletjuffrouw en dat doet ze mij hart en ziel. Helpt ze de huisjes leeg
En steekt zijn handen zonder rubberwanden zo diep mogelijk in om de excrementen, zoals het neemt het, eruit te halen en ze te ontstopjen. Maar dat vindt ze een heel mooi bestaan. In elk geval accepteert ze dat bestaan, is ze er tevreden mee en vindt ze daarin een voldoening. En omdat het leven nou hier zulke ondervindingen van je voortbrengt, ga ik misschien weer al heel afkeerd van de leefde. Hoewel ik vanzelf nog genoeg mogelijkheden hebben zo mijn aanbod krijgen te kennen. Maar mijn blier het zei dus Greta Sint-Wurg wel gewoon bij nee. Nou ja, en als dan die orde waren mijn gevoelens eruit matten, dan keep ik een Frankfurter wast van mezelf of een Emmentaler. Augurkje erbij, flesje bier, maar dan krijgt het leven nog weer een heel vredig gezicht. Ik vind het een heel mooi stuk om dat nou te spelen, omdat het gaat over mensen die zo krampachtig op hun manier ziekje naar onjekken bij elkaar en een grip op het leven krijgen, wil ze eigenlijk ik lilk binnen en net weten hoe het mat en hun frustraties hebben. En dat is was om die hinnen nou ik just. Er is een heel soort lilkens en net weten hoe we het mensen nou bij elkaar horen matten. Dus wij vragen de mensen, kom naar het theater, lach met ons mee. En ondertussen denk ik dat ze toch ook wel denken, oh, ben ik nou eigenlijk ook zo? En dat zit in hele kleine dingen. Bijvoorbeeld, jij vertelt een verhaal en halverwege zeg ik, oh ja, dat heb ik ook. Mijn oom die had. Terwijl ik zou ook wel eens gewoon naar jou kunnen luisteren. En er niet onmiddellijk bovenop stampen. En er mijn verhaaltje naast leggen. Dus het gaat ook over mechanismes van mensen die eigenlijk samen willen zijn. Maar er soms gewoon ook helemaal niet toe komen. Omdat ze zo graag zelf hun eigen verhaal kwijt willen. Dus het is ook een voorstelling die gaat over het verlangen naar contact. Naar echt contact. Naar gezelligheid, naar vriendschap, naar waarheid. Maar dat is best moeilijk nog. Daar verneemt Marietje wat dat zelfs nog stiever is als excrementen. Hut en glad is het en ze is maroen. Nou krijgt zij de vingers erachter en dan is het een conserveblik. En ook nog een blik dat hier dan het iepmakken is. En daar klappen de mensen in de hand als Marietje het blik omheen gaat en het huiske kletterjen terugspeelt. En dan zei meneer Pastoor dat het blik nou van Marietje is. En hij gooit een blik iepen naar haar. Ze moet er om eens inzien wat voor lekkers erin zit. Rap worden de excrementen van het blik afvagen en het blik wordt knaphandig iepen maken. En dan is het een goulash. Als het blik iepen is. En lekker dat het roekt. Dat het een Hongaarse goulash is, zei meneer Pastoor. Een scherpenien. En hij gooit een broodje naar Marietje en een varken. Dat had Marietje dus ek weer nog nooit belibben. Dat is een huiske verstopping op ieder kist. Waar vies er nou een riedend podium tussen Ljouwert en Starum? Nou, gewoon in de trein. Al rond de sneeuw kregen treinreizigers de kans om een mooi verskaat om Frieske schreeuwers en muzikanten op kwatte en ludieke wijze in actie te zetten in die trein. Douw het al maar, die reiziger van Rus even mij. De extra reistijd naar Schiphol is 15 minuten. Ik ben Sigrid Kingma. Ik ben 22 hier. Ik kom uit Drachten. Ik ben nog student. Ik studeer Nederlands in Greens. Ik doe ook wat vakken Fries erbij. En zo'n schreeuw ik wat gedichten en ik schreeuw in het kanoschrift. Voor ENSAF schreeuw ik wel. Hey, en wat is nou aas dan doen? Ik doe een combinatie van gedichten en versjes. En dan zou ik op een gitaar meespelen. En dat zijn al je gedichten en versjes die ik nog net jijder dingen had. Dus dat is wel spannend om even te zien hoe dat ontvangen wordt. Ik ben een echte goud. Ja, kijk nog hier niet staan. Zodat ik nog een foutje maken. Ik word het net zo goed herinneren. Dus is nou nog even in alle restje te wachten op het station voordat de trein naar zijn voortgaat? Nou ja, in alle rest. Want gieren de zenuwen? Ja, ik ben wel zenuwachtig, ja. Het is altijd spannend hoe het iets ontvangen wordt. Ik had 2 nieuwe versjes kreun en dat is toch iets persoonlijks van jezelf. En dan is altijd maar ouw wat ze ervan vinden. Sigrid is een van die Frieske schreeuwers, dichters en muzikanten die in de trein haar kunsten vertonen zal. Een mooie kans voor deze studenten dus om nou haar werk voor het publiek te presenteren. Kolme fietspomp, kolme pomphamer, kolme bakblik, kolme klapkroder, hij de zut.
Orde hap, orde boon, orde trok, bronsum, zilversum, goudum, griepste kniepgiegel, kruk zijn, broekste jerkenwinder, sompen geworden, vlaak, wabbesmout, sloeger, slingerbocht en het eindstation, Grutte Goffert. Het is de literaire Arriva-trein. Die riet 3 keer tussen Kanljout en Starum. En we hebben alle 3 ritten oren meesken onboord. Misschien kan ik een verhaal vertellen van 2 boeren die waren hier op een schotting, daar hier vlakbij. Bergsma en Wiersma en die zeiden op een keer eerder geen ijs. Nou ja, zei Wiersma, de pauze is dicht. Och heer, zei Bergsma, er zal wel een nijing komen. Ja, zei Wiersma, het zal wel een romstoel worden. Want Jim woont dat de Friese literatuur de provincie in of zo? Of, Ja, en mensen onderwijs, dat had wat. En we hopen dat ze er iepen verstaan. En dat we haar op deze manier in de kunde brengen kunnen met Friese boeken. Naast het riedende literaire podium betocht er zo dichterbij. Een app met gedichten op de smartphone voor de leefhaver van Friese poëzij. Om te lezen en te beharken. Zoals dit gedicht van Bartle Laverman dat alleen nog in Mantgem beschikbaar is. Mantgem. Zat trouwhertig op tijd zwinkelijk deze trein naar Snits. Vol loeden van in eigen vreemde taal. Rijn loekt sporen op het ruut. Mantgem, zei de stem u Godsjes. Dit is de Friese gedichten-app Dichterbij, BY. En er staan 213 Friese gedichten op. Mensen die bijgelijks in Jorwert wat ontkuieren binnen, die zetten die app aan. En dan kunnen ze 2 gedichten oproepen. Ze shot Safaha. En dan kunnen ze op het luidspreker drukken, dan krijgen ze het gedicht. En ze kunnen denken van, goh, wat is dit een mooi gedicht. Drukken ze op het hartje, dan gaan ze bij de mooiste gedichten. En dan is het Safir, tijd voor Sigrid. Du bent dus een van de jongsten die het mij doet. Bist je eens dan een beetje de hoop in bange Friese literatuurdagen of zo? Of hoe mag ik dat zien? Nee, dat denk ik net. Nee, het is wel zo dat er steeds weer vernijing komt in de literatuur. Maar ik denk dat dat ook wel gebeurt. En ik denk zeker net dat ik de enige ben. En ik denk ook net dat ik degene ben die de Friese literatuur redden moet. Er zijn genoeg Friese schrijvers, maar we moeten dus best wel nog meer Friese lezers te krijgen. En dan had je het idee dat dat door zo'n bier wel wat opsmieten zal? Ja, de meeste staan er eens even bij stil. Ze zullen posters hingen, mannen van het Friese boek. Ik jij van de week dat het actieboek van Ben al bijbesteld wordt door de boekhandels. Nou, dat is een hele goede zaak. Ben je ook net nieuwsgierig naar wat er altijd gebeurt? Ja, zeker wel. Ja, klinkt wel gezellig. Ja. Want je er dan net heen? Het is aanstaan in jou, het is dien. Ja, nou ga ik uitzitten. Ja, goed. Goed idee, bedankt voor de tip. Ja. Ja. Zit je net heel lekker, hè? Daar wist mijn wil, daar wist mijn verdriet. Daar wist mijn bitter, maar ik van mijn sweet. Ik ben op tijd verrelen van Blessemondpaard. Daar brengt me in extase. Wij voelen je toevallig in. En dan maak je dat mee. En mooie gedichten, mooi stikken en mooie muziek. Beter kunnen treffen. Van mooie reis naar Warkum heb ik nog nooit gemaakt. Mijn eigen ik vrij, onder dagen me hier bij me daar. Voor wat er dus nu net bij wijze koer, op 16 oktober organiseert er zo weer een riedend literair podium. En dan net alleen nog in de trein, maar ook in de bus. En maar die treinreis komt er een eind aan deze K-route. Na weken staan we stil bij het feit dat het 200 jaar is dat Fransje de dwaren sluiten moest van de Academia van Friesland. De historie van deze belangrijke universiteit liet het soms wat vergeten. Tresor en Museum Martena poetsen de skiertnis weer even voor ons op. Dus ik zou zeggen, bedankt voor het zien en on na weekend.